Zolang als er vriezen binnen, wordt er schepen gebouwd. En dat maakt het dus tot de beste scheepsbouwers van de wereld. Tegenwoordig ben er in Friesland zo'n 100 scheepswerken. En ik had er zelf meer dan 10 jaar werken. En ik zal jem zien letten wat daar al je gebeurt. Dit is scheepsbouw voor beginners. Machtig! Goeiedag mensen. We gaan hier weer even lekker schipjes bouwen. En dat doen we in Makkum bij KB Alubouw. En ze ben je slecht op aluminium. Minimum. Ik ga afpraten met Klaas Cuperus. Hij weet alles van aluminium, maar ik mag me wel een beetje gedragen, want hij is hier wordt de grote baas. Hey, goeiedag. Hallo, Emiel. ik ben Klaas. Welkom. Mooi, ik doe hier wel wat werk voor mij. Zeker. Ja, wat gaan we doen? Nou, we beginnen eerst in frezen. Kom maar mee. Oh, waarvoor? Nou, dat zijn platen voor in de jachtbouw. Oh, oké. Daar mogen we bang voor wezen. Daar ben ik bang voor wezen. Zo, beste los natuurlijk. Zeker, zeker. Lekker warm hier eigenlijk. Ja, het is zeker lekker warm. Oh, nog wat. Maar die hou je verwarmd worden? Of, Nee, dat zijn de uitlaten van de vacuümpomp. Oh, zelfs niet in de Die koude warmte. Zeker. Het is noppelijk werk hier. Je krijgt een tropisch eiland. De bedoeling is dat we deze plaat daar op tafel gaan liggen. Ja? En dan kan er nooit printen worden. Printen, dat is de lijntjes en de tekst erop zetten. Oh. Kijk, heel wat zien bij deze plaat is dat al hier. Ja. En als dat clear is, dan doet er een nooit vrees. Nou, de plaat loopt erop. Ja, Dan kunnen we nou naar de computer om hem te laten printen. Oh, je wist ja. Dit gaan de onderdelen uiteindelijk worden. Dan zie je regel op het scherm. Oh, dit is natuurlijk de bedoeling om zo vol mogelijk onderdeeltjes uit die in plaat te hebben. Ja, klopt. Daar hebben we een programma voor die dat automatisch die puzzel maakt. Ja, oké. Ja, dat ook eens op start drukken. Ja. Mag ik het drukken? Nee, hè? Oh. Er gaat wat gebeuren. Oh, dat gaat er. Het wordt het even. Dit is echt wel een mooie tatoeëermachine. Zeker. Ga er maar onder lezen. Nou ja, en dan is het koffie drinken. Dit is al koffie drinken, Ja. peukje roken, was maar Nou, wat. wat wil je nog meer? Nou, ben je nog helemaal stap met z'n weekend? Of, Nee, eigenlijk niet. Nee, hè? Of doe je dat meer? Wel weinig, ja. Ik denk dat we bijna hebben, wordt dat toch wat minder, hè? Oh, zo. Ja, en eigen baas ook. En eigen baas, er ook tegenaan. Nou, zoals we zien de platen klaar. Ja? Dan moeten we alle onderdelen losliepje, want die zitten maar hele lichte stukjes vast. En dan liggen we de onderdelen hier op een pelletdel. Dus eerder op mijn bril op en dan kunnen we de Let's onderdelen go. losliepje. Zo. Nou, Wat gaan we hier al leren? dit is de cascohal. Raar schip, niet jong? Zeker. Het lijkt het net echt op een schip. Nee, wat is dat voor ding? Er is een mest voor op een groot jacht. Oh, Een blinder. radarmest. Oh, dat is een best jacht dan tegen. Zeker, een flinke niet. Maar wat zullen we hier bij doen, hè? Zie, we hebben hier een onderdeel. Oh ja. Maar dit ben eigenlijk van dit soort hoekjes hebben we krijg ik uitvreesd. En er staat dan op dat er een strip 40x4 voor komt. Krijg Ja. eens bij deze. Ja. Zat het een T-wet. Oké, dus dat stripje moet nou ook hier zo opkomen. Ja, die moet daar op het hart erop komen. Krijg eens dat. Ja, dus dan moet er ook een beetje bogen worden. Oh. En daar hebben we hier een machine voor staan. Zo, deze machine heeft een voetpedaal. Ja.
Daar kun je gas mee aan. Ja, daar gaat deze maar heen en weer. Als het hem indrukt, gaat er naar voren toe. Als het hem loslaat, gaat er achteruit. Ah. Dit is de midden waar het drukt. En dan maak ik En hem dan dus even op het voetpedaal. een knikje aan dat ik denk van nou... Ja, van dat is hem ongeveer. Dat is hem. Dus dit plaatje is eigenlijk mijn maltje dan, hè? Juist. Nou. Eens even zien of ik dit ken. Even zien wat we die hebben. Die kan een knikje hard achter. Jazeker. Ben we op de 4? Oh, machine heen. Krijg de 4. Krijg de 4. Eens even zien. Ah, hey. Ja, dit is hem. Daar is hem. Oh, nou ben we er, hè? Dan ga ik hem mijn best niet doen. Nou, volgens mij komt het er zo wel bij. Wat denk je, Klaas? Komt helemaal goed. Wat vind je ervan? Ja, hè? Ja? Keurig. Nou ja, dan moet nou het stripje erom laten worden, maar dit lasapparaat, Ja. maar kerst op aluminium lasje. Misschien ken ik dat wel. Een week eerder wie ik namelijk bij de Friese Poort in Snits. Daar is leren hoe ze skip bouwt. En dus ook hoe het aluminium lasje mast. Nou, welkom bij de les aluminiumlasje familie. Dat doet het Joert voor het eerst. Ik denk, Emiel, we moeten maar eens bezieken. Wat belangrijk is met de hoeklas is dat het goed de hoek verdeelt met de toorts. En dat de laas net te volle op onderplaat zit of op een zitplaat. Oké. Ik zal het eens even bezieken. Hoor. En als commentaar als een jerk het wel, hè? Ja. Nou, commentaar, tips. Hè? Tips, oké. Nou ja, dan maak ik hem in het hoe dan even maar. Ik ben hier om wat te leren, hè? Ja, wees. Ja, kunnen we? Ja. We proberen iets rustiger, dus even zien wat er doet. Dit ligt het mooi, de toort is mooi verdeeld in de hoeken. Nou, daar ben we er al. Nou, maar eens zien. Ja, hier wel iets. Een beetje warm- bal, een beetje iets- bal, of Hij niet? is iets te bal, ja. Dus Ja. hij hier iets warmer kent. Leidt het er nou mee? Of, Nee, dat lijkt net aan die. Oh, mooi. Zo Zo, maak ik het jaren. Maar in principe, als ik nou de aluminiumbouw in word, dan kom ik hier maar bij? Of, Nou, er moeten alleen wat meters maken worden. Oh ja, dus ik moet meer les hebben. Ja. Ik denk dat ik het wel ken. Ja, dat mag kennen. Nou, dat is mooi. Ja, best er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Oh, tolle machtig. Dit is een beetje, ja, wat vies ervan? Hij zit vast. Ja, daar gaat het om, toch? Dat is Even het belangrijkste misschien wel. Zo, stripje erop. Ja? Dan, Dat ken je hier op een stapel, maar de rest. zo, nog een lood. Ja, nog een lot. Hoeveel loods hebben we net? Nou, we hebben er 4 in totaal. Oh, hey. Oh, dit is al wat een ander modeltje. Ja, hoor. klopt. En hier doen we het vormwerk. Er zit een uitstandsbediening bij. Dat kennen we omheen en naar beneden om de druk op te zetten. En een hendel om heen en weer te laten gaan. Van links Ja. naar rechts te laten gaan. En wat doet deze machine dan precies? Ja, 6 druk, maar die rol op de plaat hier tussenin. En Oh, door ja, die maar- druk hier de plaat een beetje rondstaan. Dan krijgen ze het stripje wat we krijgen die in haar. Maar dan in grut eigenlijk. Dan in druk. Rollen we een peker heen en weer. Links. Naar rechts. Nog een keer. Naar links. Naar rechts. De uiteindelijke kromming van de plaat is maar heel subtiel. De houten mallen worden hierbij gebruikt als controle. Als ze steen blijven, dan is de kromming goed. Ja, nou, zo lijkt het net zo raar. Hé, hey, ben je tevreden? Zeker. Zo is het van die wijze, Emiel. We zitten je nog in bij de wals. Ik zou het elke dag ook nog kennen, ja. Ja, hè? Ja, maar ik denk dat ik meer genot heb uit mijn huidige functie. Oké. Nou, Klaas, jongen.
Tier dank. Ja, dat ik bedankt. Nou jongen, als die Walster nou opbellen, dan bellen ze me maar even. Dat denk ik. Zullen we Ik dat heb die doen? nummer. Ja, zo nou, jongen. Ik ben gek op wals. Oh, mijn lepel. Tja, hak een mooi dinkje walst. Mooi stukje ronding erin. Tja, Is de hele dag erin. nou gek. De hele plaat zit om. Ja, nou Klaas, hoe vies hem worden? Sjorg nije weken weer naar Scheepsbouw voor beginners. En sjorg op omroepfriesland.nl voor meer afleveringen.